points tot daai muntheid is in 'n 1v1. Ja. Want mense kan net doodgaan en hulle gaan sê wie is sheriff, wie is murderer. Ja. Nee, ek gaan hulle dink, match is te lang. Nee, dan is hulle van hier aan weet ons. Dan weet jy vir ons, nee. Hulle is baie boring. Dus ook wel mense bang as hulle weet. Ek mogelijk iemand zijn coin gesteel. Is fijn. En they deserve it. I can't move on, Oh, baby die doll. tyd om daai is nie meer daar. Oh ja. Wat span. I can't move on, baby doll. Ugh, oh my gosh, bro. Maar daar is eintlik so baie ver. Oh, ik ga eruit doen, bro. Kom, 1v1 was je. Ek was moet kyk. Net jy is by 60s. Sis. Ja. Okay, move on. Dit was al die beste. Ja. As jy nie die beste player. Kyk. Dit was nie die beste player. Ja, dat is letterlijk je owner van die game. Maar Ja, leuk jij is. Hij is je beste player, maar hij is letterlijk je owner van die game. Ek was so 60. Oh, kom van de hele tijd af. What the fuck? Ja, neem wat in hier. Oh, jammer. Dit was zo. Ah! Stop het. Oh, nee, dat was ongeluk. Sorry. Nou moet ik dat piece of shit doen. Wat? Nee, dat is ik ook. Eeuw, dat lelijke oor. Ugly all girl. Sy dink sy kan weghardloop. En toen komt sy weer terug. Nee, ze zie je bij mij. Wel. Nou as sy komt terug. Nee, die tijd. Oh, nee. Tada! Aku gaan nie praat met sy. Okay. I can't go for baby doll. Hello, let me through stations. I love the place. It's I'm outrageous. I can't move on, baby doll. Ons het eintlik lank in 1990s. Ja. Maar dit was van. Ons het hier buis gemaak. I take it Soos all. ek buis gevoel soos 'n huis. In my huis. Ja. Maar dan Kom. en kom ek iets grafies. Ja, jy. Ons het net een keer uit buite gegaan. Uit die buis. Nee, je hebt op je PS5 gespeeld. Ja, maar onze munt uit buite. Ja, join. Okay. I can't move on, baby doll. Hello. Flipping through stations. I love the place. It's outrageous. Oh, I can't move on, baby doll. Flipping through stations. I love the place. It's outrageous. Maar ik is niet wat sterk. I can't move on, baby doll. Shit off. Ons het 5 minuten op de hype. Jij counter. Oké. Dat is perfect eigenlijk, spatje zo stuff als het uit als je uit het ziet spelen. Je kan niet kijken wat je doet. Zal ik? Wat? Tot hoeveel moet ik tellen? 5. Oké. 1, 2, 3, 4, 5. Is dat recht? We gaan mogen. Oké. Oké. Obviously, wow. En as jy tyd op as daai by het jy gekyk? Nee, ik heb nog niet app. Ik heb niet gerelatie ik moet kijken, zou je tegen kijken. Ik heb appen gekeken daar. Maar ik heb iets geworden is het ook al.
Ja, ik weet jy gesien, ek het gehoor. So, nee, mag 5 minute. Jy het Wacht, staan. Ik ga je zoek maken. ek weet jy gaan. Ik pik je promise. Ik wil gewoon zien als dit ook je voor doet maken. Dit gaan. Ik ga spelen op die computer, denk je. Ik ga. Oh, dat doe ik. Ik denk, je taal mag gewoon niet. Kijk, je tijd dan. Zo. I can't move far, baby. Ik had vergeten. Wat? Ik heb vergeten wat ik moest zeggen. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dat is recht. Ja. Oh, mag je beginnen? En nou zeg ik. Dat was ongeluk, bro. Oké, ik weer aan. Ik grijp het. Hoe? Ja. Dag, ik zeg wel in klas, dan moet je weer van 5. Hoe kijk je op die tv? Ik kijk van jou. Praat zo live. Ik kijk van jou. I can't move on, baby doll. Oh, ik heb een zuster. Is het recht? We gaan weer. Move on, baby doll. Oh, ik heb een zuster. Kijk, je kijkt hoe is die plek gelokt op die tv? Kijk hoor, ik kom maar kijken. Je kan maar kijken, ik ga niet halen, what the fuck denk je? Hoe is die plek closed? Ik weet het. Oké, ik kan niet meer gaan. Baby doll, and you go. Is je recht? Ja. Nou zeg. Oké, appel kijk ik bro, ik heb de appel gekeken. Je moet maar kijken op die tv, is niks. Oh, oké. Ik zie voor jou. Maar ik had een keer dingetje gezien, maar ik was bang. I can't move on, baby doll. How about jij height neemt? Toch? How about jij height neemt, want ik zie het op je spreken. Oké, jij kijkt waar je is. How about jij kijkt weer weg en komen. Ja, Hier, dat is bij height plekjes. eet de klachtjes. I can't move on, Dat is veel, 100 baby mensen in de doll. I can't move on, baby doll. Ja. Ik voel niet iemand worden of je ziet. I'll take you. Ga jij koud? Oké. Ik tel dit dus achter de deur. Oké. I can't move on, baby doll. Dit doet ze speaker af. Op mijn tablet, want je moet horen op die tv of op die op de horen. Je houdt hem maar af. Ik ga afzetten. Maar dan is niks staan dus. Ja, het is af, maar ik is nog geen beharingspot hier. Bro. Die ora guy, die tijd hem. Hij zei ora nee, hij zei ora maar hij ging eigenlijk om niet. Ja. Mensen met ora gingen eigenlijk om wat hij wil doen. Ja. Sorry. Like for real. Ja, bro. Dus is facts. Ik niet. Hij mag alles smaal niet als hij wel ora krijgt. Bro, hoe kan het zo hard om beharingspot te krijgen? En ik heb niet harder gemokken niet meer. Dus bij harde plekken waar mensen kennen. Dat is iemand ik ken niet maar ik weet wat het is. Oké, ja, ik is recht. Ik denk. Ja, ik is recht. Oké.
will fall a baby doll. Op the through stations. I love the place. It's out. Ik ga het nog wegknippen, Debra. Oké. Ook al kijk je de ijskastje. Wacht, Laura, ik is hier rechtje. Wat? Ayo. Je hebt de klot al gekeken, bro. Ik kan er iets zien. Is ik bij jou? Is ik een kind? Waar was je? Ik ga niet eens zien hier. Waar was je? Ik was aan het... Allee, ik was aan het zien, vergeet het niet Ik meer. kan. Huh? Wow. Oh ja, ik was met elkaar. Wil je matching hier is er matching weapons. Ik ben er weg mee naar dit nou. Nee, je hebt een klauw weapon. Ik heb twee van diezelfde weapons en ik wil veel zo. Ik zie of trainen waar. Huh? Ik heb twee weapons, ik ga het samen match. Trainen. I can't move on. Dus waar kan je het even doen? Mijn Dat is match een blijft kleintje. denk ik jullie erbij. Zie ik die Ja. Oké? Ik die niet eens. Ja. Ja, fuck maar. Ik voel wat ik al zie gezien. Ja, dat doe ik. Ik denk ik een Ik sheriff. een sheriff. Ik een sheriff. Ga kruip weg. Ja, ik moet. Ja, je moet. Kruip weg. Je murder counts. Lily, wat van meer dan? Nou, last ruimte was een sheriff. Ja, want wanneer ik dat op de TV. Ik tel 10 dan moet je uit. Ja, 2, 3. Lily, laat ze veel. Nou, is niks aan expansie, zo nu. Kruip je weg. Ik ga nu skid als je niet wegkruipen. 10, wat ja. Ik ga jou skid. Kom spelen die game lopen, Libra. Maar ga je zien waar al die hiding places is in die game lock je kan weer. Oké? Oké. Wat ja.